Hey, vanaf 10 tang voor het chin en op de volgende Chill International. Maar dit is echt heerlijk. En ik had even uitzacht, maar dit is precies, oh chips. Precies de hoeveelheid calorieën die vrouw van mijn leeftijd nodig is. 300 calorieën. Haat. Zooi. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En ja jongens, het regent. Het is wel warm, maar het regent. Helaas. En je denkt, waarom had ze dan de dwaren niet? Nou, vast het volgende. Wie zullen hier aan zijn opnames gaan? Ik neem het programma over van Jennifer. Die had altijd dit programma, die Chill International heet het. En dat ging ik van haar oornemen. En daarin gaan we een vergelijkje van hoe doen wij het hier in Friesland en hoe doen we het in andere plakjes van de wereld, Zuid-Afrika of neem maar op. Overal ergens anders op de wereld, hoe doen ze het daar? En deze keer is het thema ontbijt. Dus wat ontbijten we hier al in Friesland? Nou, ik een stukje ballen met nuutjesmoor, pindakaas. En wat doen ze dan in de andere landen? Dus dat gaan we je het opnemen. Ik ga een scriptje, wat we al je dwammatten, wat we net vierten matten. En ja, ik ga er nog 10. Sven komt en Roxanna. En we gaan er wat moois voor mij te zien. Ik ga er zin in. Dus ja, juster dus het nieuwe programma Spul. En nou dus Chill International. Al je leuke projecten. En ja, ik ga er wel nog 10. Eén dingetje. Ilo die wie net fit, die had ik naar mijn zus gebracht. Dus die had juist een prikje bij het consultatiebureau. De fjouwerjarige prik. En dat is toch wel een beetje sneu dat hij daar zo'n last van had. Maar bij Afina had ze een goed plak. Dus als dit aan zijn kleren is, dan hel ik haar gauw weer op. En ik hoop dat ze dan wat opknapt is. Maar ja, opnames Chill International. Inmiddels bizder. We zullen alles even klaarzetten. Even een bakje koffie. Alles even trop praten. En dan gaan we aan zijn opnames maken. En het idee is een beetje, Leo, ik een heel volle stukken ballen met pindakaas eten. Hè? Ja, echt te vol. En dan op lijst ga ik de skimmy nog van. En dan gaan we eens even zien wat ze op de andere kant van de wereld eten. En dat misschien ook wat van me is. En hoe volle energie het jou, dat is het idee. Dat is het idee. Dus ja, let's go. Camera loopt. Super. Dan gaan we naar een ander jasje. En dan doen we nu alles close. Dus hoef je niet meer binnen te lopen. Nu is het gewoon dit shot, naar dit shot, naar dit shot. En dan doen we daar een klein timelapse van. Is het ook leuk als Rosan jou een film in jouw vlogkamer? Ja, ik ga me los hebben. Oh. Ja, wel leuk. Yes. Hallo. Ja. Trouwens. Ja. Super. Leuk hè? Ja, maar op. Oké. Dat was wel leuk van jou. We trekken de broek. Kijk, ik zei vandaag, dan maak ik ze volle kleren. Ja. Ja. Ballen met pindakaas. Else daar weer. Ik ben er helemaal klaar mee. Die vind ik goed. Ja? Ja, die vind ik goed. Mooi. Hoor. Die vind ik heel goed. Let me eens even zien. Dus ik denk dat het hartstikke mooi is als je niet alles ziet, maar dat we gewoon hebben. We krijgen natuurlijk meerdere shots, maar nu hebben we het helemaal bedekt. Kaderke eromheen. Het kaderke erom in mijn ontbijt en dan zit het er ergens zo perfect in het midden. Juist. Ik ken nog een stukje Toppie. naar beneden. Nou, A few moments later. camera recht. Vorige afleveringen ging Jennifer altijd op zoek naar hoe het in het boetenland is. Maar ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig. Dus tonight zullen je een mission in Chill International. En hier ben ik dus helemaal klaar mee. Ik ben op zoek naar wat nice. Maar het maakt me wel een soort energie aan. Dat was hem. Hartstikke plaats. Volgende shots gaan we op de bank maken. Dus telefoontje erbij. Hier ergens in het hoek. Oké. Camera rint. Nou Hepke, dat ga ik even voor u uitzocht. En ijs wat we bedoelen met energiestoffen binnen calorieën. En in die moazien zitten alweer 184 calorieën. Dat is haast 1000 calorieën meer dan wat in mijn moazien zit.
chin. Onder de paraplu. Dit is wel grappig. Ja, wat gezellig. Wat steert er mooi. Ik zit hier bij, want ze gaat mogelijk goed. Dus, Ja, camera loopt. yes, me goed. Huh? Je neemt helemaal niks weg. Ga ik gewoon... Ja? Hoeveel energie als dat... Maar die auto, dat is wel heel irritant eruit. Ja, ga dan maar. Ja. Hoeveel energie als neder bist, hing het af van hoe oud als bist, hoe actief als bist en als man als vrouw bist. Neemst u de volle calorieën, dan bist u heel erg brut. Neemst u meer, dan bist u te meer. Ja, het is klasse toch? Dus ik ga gewoon effect breed doen. Ja, dit is super. We zijn klaar. Ja? Ja, het is klaar. In one shot. Doen we niks meer mee. Mooi mooi. We beginnen bananenpannenkoekjes maken, maar wie weet net precies hoe. Dus ik ben heel benieuwd dat het slaat, of net. Er zit chin. Oké. Het roept echt heel erg lekker. Ja, je mag even geduld gaan. Waar is de banaan aan de onderkant plakken? Ik ben heel pijnlijk. Scrambled banana pancake. Oké, was klaar, Sven? Ja. Nou, van de eerste net gek, toch? En nu ben ik zelfs heel benieuwd hoe te smaakt het. Echt lekker. En ik had het even opzocht, maar dit is precies het aantal calorieën wat een vrouw van mijn leeftijd nodig is. 300 calorieën. Maar het is wel een heel soort werk, dus ik denk dat ik het dasma bij een stukje bal met pindakaas hoor. En misschien heb ik er dan een banaantje bij. Hey, ik zou zeggen, ont en naar je Chill International. En tieren dank voor het chillen. Ik ben zo blij dat ik door ben gegaan met filmen. De tekst was perfect, hè? Ja. Niet. Oh. Ze zei, dit is precies hoeveel een vrouw van mijn leeftijd nodig heeft. Niet voor bij het wezen. Ah. Ik ken hem ook weer hoor. Ja, maar. Oh, echt heerlijk. Maar het is... Nee, kaken. Oh, dit is echt heerlijk. En ik had even opzocht, Saskia. Dit is precies het aantal calorieën wat een vrouw van mijn leeftijd nodig is. 300 calorieën. Maar het is wel een heel soort werk. Dus ik denk dat ik het bij mijn stukje bal met pindakaas hou. En dan neem ik er wel een banaantje bij. Hey, van nou, tieren dank voor het chin. En onze volgende Chill International. Maar Ja, ja. Oh, dit is echt heerlijk. En ik had even uitzocht, maar dit is precies... Oh, chips. Oh, dit is echt heerlijk. En ik had het even uitzocht, maar dit is echt precies de hoeveelheid calorieën die een vrouw van mijn leeftijd nodig is. 300 calorieën. Maar... Sorry. Oh, het is echt heerlijk. En ik had even uitzocht, maar dit is precies het aantal calorieën wat een vrouw van mijn leeftijd nodig had bij het moazie. Maar het is wel een heel soort burger, jongens, dus ik denk dat ik het dus maar bij mijn stukje bal met pindakaas hou. En dan neem ik er wel even een banaantje in. Hey, van nou, tieren dank voor het chillen en ont de volgende Chill International. Hey, hoi. Super! Ja? Klasse! Nou, hey. Thanks, mate. Ja jongens, alles stiert erop. Zij pakken de bril erin. Ik zal die er even oprijden. Maar ja, ik denk dat we wel eens vaker bananenpannenkoekjes kregen. Zaak vond net zo lekker, jongen, hè? Die had de donut uitzocht.
had gelijk. Maar ja, ik vond het wel lekker, maar net elke maand, echt net. Ja, we zullen oprijden en dan hel ik aan zijn lietse mosje weer op bij mijn zus. Zien hoe ze haar viel. Hé meid, hoe is het? Hoe is het met die? Is het weer beter? Nog net helemaal, hè? Tante Vief zei dat ze toen een beetje stil wist en rustig. En dat best ons net, hè? Is nog wel mooi Guatemala is? Ja. Je hebt hier een ballenbad, zeg ik. Ja. Een liet zwembadje en daar hing je hem al je ballen in. Ja. Dat weer leuk betocht. Zullen we nou gauw naar huis? Aan lekker op de bank? Ik had die wel mist. Ja jongens, ik zal op naar huis. Aan en met eten meidjes zaken met Jong trainen. Nou, Ilde we hier inderdaad... nou, wel echt oors. Maar ze had prima vermak. Ik ga nog even een zetbeeldje doen. Dus dat had wel vertutten dingen. Gelukkig. En je maar net te let op bed. Even sliepen is het beste remedie. Ik zal op naar huis. Een hele enerverende dag weer. Leuk om even die opnames te maken zien van Chill International. Een leuk teamje samen elkaar. Wie vulde elkaar mooi hoor. Prutten willen hoor is echt belangrijk. En ja, leuk om dat programma op te pakken. Ik denk dat dat wel goed komt. Ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. Dus zeg je hem dan wel even chillen. Van nou succes. Voel het nou een leuke vlag. Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chillen te downloaden voor de tablet en telefoon. Want naar het zitvlog. Hey hoi.